Goedemiddag. Sibrano Dawood Piqué, die stem uit onverwacht. Bose Konre, Akoron Boys, geboren in het district Para. Ik dank alvast Allah dat ik vandaag heb mogen zien. Ik groet op de eerste plaats mijn moeder, mijn kids, mijn loved one, de mensen daaromheen. Ik groet. Ik groet. Maar alvorens ik verder ga met deze live, want ik moet even iets afronden hier, dan mogen jullie even 5 minuten luisteren naar die andere live. Ja toch? Dus, Fossi, minge we doen dat sandisi. Bombo is waar ik mee gedaan, broer. Bombo is waar ik mee gedaan. Vijf kasteel in aftijd gedaan. Je bent me vaste chauffeur aan Cayenne. Dus de mij doe ik af fostro moment. Zij sabeta. Me belli zo. Poneteri te met tego 72 kondre mishik ba Emily. Mensen even. Hoe arkip je zo beko? 12 tal met taki. Weet je mijn foto? Maar potwato dat ik espèce met potwato foto bunu fueshi. Taki anotide me make the sandis mee. Ano dis mi be wachtif make the mee. Mi de jadi you the chief you. Ano you are the chief you. Greet me one day the chief you de mi tangi no you. Maar dat zo wiswasi dat moet ik gewoon vergelijken. Die mi gona abop. Na suma kotek me. Na Vanessa kotek me. Okay. Mi go meet Vanessa da persa niveau. Okay, udoro. No wasma in aka stadion no be sabi tati me kwa abop ati dati. Behalve de vicepresident, zijn dochter Vanessa Brunswijk, Piqué Foucayen, aan Miss Revi, aan Kanye de Weinige smassa bij dat pena bravo zo. Dan no was maar niet deze bestuur dat je kwa abo. Na gereisloos die me kom na visie. Dat is spreek je wel. Toch? Na die me kon dat podium ushi. Het is ook veel klagen. Maar traman kon na partij unuat de meeste masel dat is mas NDP. Toch de meeste masel is mas NDP. Misschien de misap den toch. Maar de met de wansi zo. Misschien de reactie. Toch misap de fit. Kom voor de misap precies. Toch? Toch misap precies zo maar de smadati. Da bijvoorbeeld Pakito. Die maakt ook dat die. Is dat nooit meer wat ik aan die stok? Nooit. David Dubero. Dat mis ik niet. Want daarbij Roman. Jelle mama no message pabo bona contest. Oké, wat gaat er? Dat fake. Dat David Dubero mi Roman omber. Aruba. Na Aruba. Wat akaba. David, kidikigo, Turkos Bonsi. Toch? Pakito saka. Mensen even met artiesten. Maar je kan bel me nou toch maka. Mi ding one life toch? Ja toch, je broer life toch? Je bel me, je bel me dadelijk toch? Toch? Pakito sakana een helikopter. De KB-kopje. Awo, David. Jurgen, Pakito sakana een helikopter. Jurgen, en denk, meluka live voor para, die SD. Da ubar dat je mi bekosori bezig, nee, dat mi kosori bezig. Mi believer, mi kritiek, mi oprechte kritiek, van believer in tegenbouters. Ja, misabi. In alleen. Maar goede voorbeelden, tjezo die de vogo vergelijking. Tewe contacti dong ne taken nooit moro tak mi kos bezig, nooit het in mi kos bezig. Nooit wat daka. Mi tap mi manieri mi desen de kos kopo. Amani si, Ronnie Sharmila Mangal, hey, stop. Hoor je me voor even. Ja maar, thank you Mel Betterson. Sharmila... Even, ja. Mek de hera pieces paga. Maar goede voorbeelden tjezo die de vogo vergelijking. Tewe contacti dong ne taken nooit moro tak mi kos bezig, nooit het in mi kos bezig. Mitap mi manieri mi desen de kos kopo en akisne. Tere, de sidati. Sharmila Mangal, fu FAP. Arkibom. Ja maar, thank you Mel Betterson. Sharmila Mangal voor VAP. Ko om een lijst op het podium, Akari deze redelaar op Boutersen, vandaag Belen, gemene daar. Waar is Sharmila Mangal nu? En Fade Chareko Insei naar NDP. Paarse prinses, als je Chareko Insei hier hebt, kom ik de gas, kom ik de gas, als je Sharmila Mangal,
Veulen komt op een podium was zo over NDP ontvanging. Ronald Hooghart. Constant bebarit dat al de 10 vingers van deze Delano Bouterse zijn bevlekt met bloed. Ronald Hooghart is bijna lid geworden van de NDP. Hij zit nu ook bij de NDP. Jullie mond was weer in jullie Toch? Dan gaan we door Edward Belfort. Eigenlijk de familie Belfort Nolobing, de familie Patricia Ednel Nolobing. Want je ziet in welke situatie je bent beland als je zegt dankzij de politiek. Neem even rustig, ga gewoon misbruik van je maken. Nou, maar libi no moya bi Pati Ednel, u hebt maar 1 leven. Ga uitrusten, je zit aan waka, sorry. Je generatie baka Yusakong. Edward Belfort heeft zoveel slecht verteld over deze Nederland gebouwd van de NDP. Nu zit hij bij de NDP, jullie mond is weer in jullie ge. Maar me, een nationalist, ze altijd denken dat ik me aan de NDP er mina bouwt is. En baka bouwt aan Brunswijk. Dat voor die me kunnen abop dat me dede. Dat bravo weer komen. Dat moet dede man of you wanneer. Kom ik tegen u dat ik afiri na same wiki te manting. Afiri na same gosidi te niti. Afiri di me kisi te mi de minne de smafu abop. De sanaman le kusrefi. Afiri dat die minokis nooit in no one politiek partij. Abop dat we even mano maki of ano lobby. Yoshi ano keni omgeving. Of de afstand ano kong. NDP is het anders. De combrasse, de wish je succes, maar de mening. We hebben een idee. A fake love. Mi beko very for a fake love. Misa tak miroko di me do moment doen na lobby en a lobby dat die mensen mi na lobby dat na abop na sana kuno man begrijp fudu sami bedu fudu sami go even Sibrano mi kategi wansani mi volg hier langa mi de altijd eens nanga saye taki mi de altijd isabito solisi me fugafi te me luku de life. Maar aan de ene kant, me leert boom voor ja toch? Luku alasma no lobby. Omdat in een libidisi, if je denkt dat alasma lobby, dan ik kan tegen dat je een begin voor een carrière voor trouwen loma. Toch? Dat na if gewoon die mate in wiki, dat je tak alasma nanga same taki of alasma nanga same roko of alasma nanga same preibal, a her team, ala mi collega na roko presi ala mala lopju. Dan mi kan tegen dat je een begin voor een carrière voor een lauwman of een lauwvrouw. Ik begrijp je, Sibra. Ik volg. Misschien om lezen sroto, mi rebetak lezen sroto lezen. En alles maar beschikbaar en de beer. Misschien is dat die. Maar de kringen Look de protestactie gimi anobe interessant, zo omdat de protestactie ja. Je ziet dat bijna geen van ze iets nooit echt smaken op of komt bijeen. Omdat die moet tegen eerlijk broer. If je bij abo kan de 60 Mercedes-Benz, je bij op toe jachtboot, te en van wiki, je gaat ayo, je gaat White Beach. Je hebt toch? Je gaat overbridge, je gaat varen, je hebt om een waterscooter, je hebt die aanhang. Sabi toch tegen foto, je deed wat dansen, je deed wat vape, je had wat man contact op vape. Sabi toch, if je bij de man dat hij, brengt me dat alle de protestacties via bootslag. Niet eens vanwege een boodschap, maar zo vanwege een feit dat je naar Juna massa. Sabi toch? Maar dus me begrijpen sowieso, de protestactie via nooit nog ben druk. En me vieri en me shit dat vanuit die ati bedwing. Ik ben wel met een statement en zoals mij met een statement one moment, maar je na constant 4,5 jaar lang zie je drop een statement. Wat aan sami onthoud zei taki, meneer Piquet, constant meer bij taki, wie slaapt in de democratie, wordt wakker in de dictatuur. Meneer Joko toch? Maar ik ben wat aan taki, dat Chandrika Prasad Santokhi en zijn team niet
Ano, unam te lukum zo lees me kafou dat toen met de VAP. Niet de VAP is een slechte partij. Er zit een soort van harde kern binnen de VAP. Die sowieso kapitaalkrachtig en recht de maar boombanden in een rechtssysteem en de maar ook boombanden in een justitieel apparaat. Dus die mannen hebben huiswerk goed gemaakt. En het is die groep dus die bijna alles reelt en zeilt in Suriname. Alles draait om hun. Op dit moment en al een tijdje ziet het regering Venetiaan, Bouterse en nu regering Bouterse Chandrika Prasad Santokhi. Daar merken we duidelijk de kracht en de macht waarover die groep beschikt. Maar moet ik kring uit me ati. Ik heb ook mijn favorieten binnen de VAP. Ik heb bijvoorbeeld, zoals ik het nu door de stoel en tafel heb geschoven, Deo Sharman. Altijd niet bewondering, maar hij is een bepaalde weg ingeslagen waar bijna niemand meer rest in de VAP waarin hij zou kunnen opkijken, want ze hebben allemaal een verhaal. Niet een mooi verhaal, maar alleen zijn ze nooit gevonnist. Toch, je moet kijken op de lijst van VAP zogenaamd. Het zijn mensen die nooit zijn gevonnist, reden waarom? Ze zijn altijd beschermd geworden door de rechterlijke macht. Ze zijn altijd in bescherming genomen door de PG. Ze zijn altijd in bescherming genomen door die topfunctionarissen binnen het korpspolitie Suriname. Minister, even Shimi in haar live, dat toch je bel. Nogmaals, er zijn tal van mensen binnen de harde kern van de VAP, wiens naam geen vonnis heeft en die ook geen strafblad hebben. Niet omdat ze niks hebben gedaan, maar omdat ze zo netjes hun bolwerk hebben. Ze hebben netjes hun pionnen gedropt binnen de rechterlijke macht, binnen het korpspolitie. Weet je, de Maset Dentori Boom, waardoor ze nooit zijn gevonnist en zelfs nooit zijn opgeroepen of aangehouden door de politie. Maar ze hebben zwaarwichtigere dingen gedaan dan deze mannen die ze nu afschrappen van de lijst. Bijvoorbeeld een Cadenzi. Toch, hij probeert het goed te praten. Cadenzi, Yunami man, maar misschien probeert draai asani. Broer, draai asani aan man, de mafeni. Toch, en die bel me dan moet tegi ook toe. Maar tegi langa app me, maar mijn nummer, maar misschien lekker bel. Maar boom. Akan taka chan waarschuwen ook toe, want if je contact ook voor aan mij, want de mori kan ook niet sabi, if je contact voor aan mij volgens de man sap taki ayo moro bright. Maar goed, dat na pis dat hij. Zodoende, boem voor de man no kofonas. Daarom kan er het zogenaamd, ze willen de wereld een voorbeeld geven dat hun de enige politieke partij zijn in Suriname, die niemand op de lijst heeft staan met een vonnis of... Hey, we kennen die spelletjes. Zat dit spelletje dat niet. NDP. Wat kan aan meneer Piqué? Meneer Piqué, ik volg je een tijdje. En misschien om een slag ik teken namens NDP. Ik kan tegen dat hij volgt ook. Want zolang de kelbes roto je nou aan de betegi, taki samsa, je na tak maf NDP, na gibouta, iwan jompo, iwan is schot gibouta. Ha, vroeg, we moeten tek nog een schot gibouta, bitek wa hier Maxing. En nooit de man met een move, met herhaling hoe constant, zo voel kan verstaan. Want op momento komt pemo pikunu en misaptak temo pikunu ano mooi. Op momento komt pemo pikunu en mo karuneng me wa lego uitpakken arkiboom na lastelis want de lastelis wat ik dat mo lego uitpakken want we de tranga. Tenaf hoigri meschun janu so de soort sanat wiswasi wisusrevi hoigrusrevi dat we de boom. Sommige tackle die take me. Nooit dat er een beweging komt vanuit het bestuur. Protestacties met Sabipe, een voice lekker uit voor Ricardo Panca, pe amai tegen de NDP'ers, dat de naam Kastrate. Oké.
Dit boycott, zou maar bij boycott me. Temi bij apo advies of temi wango waarschuw. A lidero. De man dat sabi trouwan dede. En de wan die dede sabi over sametaki. Omdat dat dede en ube dangen dus noda uno chara verantwoord. En shifengba. Ada kring noda heeft mij joku asabi. Ik heb het over Kenneth Sloten. Hij was één van ze. Sabi toch? Usa precies sa ubedu. Maar akel, dat ik akel de go mami etta aba respecti gamanisi. Zijnde, nooit one day ama open mofo tegimi. Suma bede de boosdoener sabi hoor mi tegen. Nooit one day, akel de go an not tegimi nooit. So ook toe allemaal sabi tak tebe gona mana titak ay faka meneer A so direct ay tak hey ano fasanti konja fuseko dat allemaal sabi toch trouwens proberen toch nooit want die man tegen me maar achteraf de tori beleki usap mi informatie kringen usap sumanami toch we pre inlichtingen we pre disi wel mina inlichtingen in inlichtingen ina inlichtingen voor inlichtingen fusanang. No forget one sani. Yo hablo español. Mim godoro. No forget one sani. No one country of eiland no de. In de Amerika's, minwanga tracete, dus vanaf Noord-Amerika, Zuid-Amerika, de eilanden, no one country no de pe moma saka da mine verstam a moedertaal of a voertaal of a taal die dat in a kondre dat die bige denk is dat die. Pe wan sen migo in Zuid-Amerika. Pe wan sen migo. I wan sen migo a Colombia de tak is Spaans dat pe meester knapja. Pe wan sen migo a Martinique de tak Frans dat pe meester knapja. I was in Migo Brachon, I was in Migo Fortaleza, u fala português. Top, I was in Migo Guyana, English, saptaka English dat die de man foto kan se refer take. Pe was in Migo, I was in Migo Haiti, muka pale patois. Antelle, hey, so wali amita papje mento, bige denk apis dat even. Dat want dat no one country in Zuid-Amerika of Noord-Amerika mino. Gua Europa ete. No one of the country dat no de pe mine verstaan a taal plus a straattaal. A Frans metaka Creole a Guyane, a Creole Guyane, metaka patois haïtien. Tok a Portugees metaki a Brazilien ook toe, want bonvoer man say konja no mindriet mo po Brazilië konja brit mi ano Portugees. Na Braziliaans de mij taki me dagde uit Portugees dat we tak over Lissabon. Bam. Maar me taka strati one plus me taka gewoon man. A Spaans, if was maar op Venezuela, ataka grammatical Spaans, ataka op Santo Domingo, ataka Castellano, na strati one. Want uno vergeti no me kwa fout galeer altijd voor alles maar galeer fins revi. A Dominican sayeshi, wisa de na live ja ano Spaans etaki. A voertaal na Spaans na skoro. Maar a taal sa de mij tak da petere man konja na Castellano. Wita nga sa Dominicani mitite taki to habla Castellano, no Español da yeshifa ubrak. Terwijl na de ware, dus na lik van Guyana etaka Engels so broko. De model net zo a Dominican etak Castellano, a Venezuelan etak Spaans, a Colombian etak Spaans, a Mexican etak Spaans ete. Argentijn etak Spaans, is in allerlei fikaleer wansani. Argentijn etak Spaans, Cuba a Spaans e bigem broko. Cuba, Bolivia, Peru, Quito, farekareng akonde dat Ecuador, de konde dat a Spaans e bigem broko. En a Spaans in de konde dat a contracultuur ook toe. Toch? Zo ook toe jabi. Alla taal nanga en cultuur en alla cultuur nanga en sabi en alla sabi nanga en manier van leven. Daarom Frans de mataka romantisch, omdat Frans nou een beschaafde taal. Bijna je actionsman voor gewansani. Dat ta teken ete je tak dankjewel voor het accepteren. Chef vous son prix, merci à vous. Je ziet ook, je begi, je sakka is revi.
Dus inlichtingen altijd mi abi. En mi ab wansan doen. Ik heb 3 plaatsen waar ik mijn inlichtingen, mijn echte zwart-witte inlichtingen heb ik 3 plekken. 1 in Suriname, 1 daar, 1 daar. Buitenland. Dus mijn informatie zal blijven leven. Dus mi ab alle informatie zal besangami. Alles aan sanangami in het periode zo beschimlijk NDP'er is niet onbekend. We tide na day. Def mi sana manf misrefi. Mi say sorgu misrefi. Mi sa e bepaalde misrefi. If tide na day. Mi sa ap mi egi inzichten en mine vertoon kudde gedrag. Mine wakabaka groep pingo. No. Mi wei waka. If mi shiwa groep tak eya groep dat de waka wan boomba dan me go fuk mi bij breed mi en meestal altijd tim kina groep. Altijd mi de we zijn no tafese maar bi de lekse alidro. Omdat aan mij wa leider herken de leiderskwaliteiten in wa opkomende. Toch? Dat if mi gewoon vind dat ik Sibrano. Ja wa je toch? Huh? Sibrano, Samsa, na, sloof uit gisma sa newaardering. Sibrano wiki. Meshiwa mij na live ja. Disa herde ya be kosmi tu. Tak je sloof uit, Jurgen Enting. Herde ya be kosmi dat nevo mishifa je sloof uit gideng, maar den is spanning nevo. Mishifa je sloof uit gideng. E wamasa, solis, e masrefi mama yet. Ik bel dat Jurgen, Libatrawang, Jurgen ik genomo nee. Jurgen flam mi tak boy, Sibrano, luku sa de mij duang ano tak minol op de man, ma meshi a struggle say struggle, meshi de fire say go de man, meshi tak de man e waardering. No tak de man, tak ga kon de man, no tak de man. Dat angalas da mi ko arki bepaalde man sa mi sap tak e mene na mi tok. Nam tak no, mi go te kon besluit en brief me. A besluit ben moeilijk, maar akomoro gemakkelijk gimi. A moment samishi, mo guatori toch. A moment samishi, DDB, no be de voorzitter moro voor NDP, dan mek sokba. Dus dimshi aan de voorzitter moro dan mek sokba. Dan tak zo. Wat gaat het worden? Dat we wel amande zo, dat de twijfels beginnen komen, dan tak oké. Mo probeer doen wansani, dat mo luku if at de waardig voor godape go sluit me aan dape. Dan schreef juni, 28 juni 2024, me schreef dat met de uitlijn van me owaka voor traditionele politieke partijen, maar besap taki me wano mandwing en me wandoro in een systeem zoals me kan betekenen wansangi. Dat is malont me gemeenschap en me kan alipo legacy na baka tak bepaalde san ko realiseer dankzij me inzet. Niet mijn financiën, maar dankzij mijn inzet of mijn inzichten. Dan Lucas ani dam tak boy. Me schreef asani taki mogi a eerste partij sa megi a voorkeur nog bijna de maas. Hij doet het aan een ba. Toch megi dan een voorkeur omdat Micheleki asan bo kenki dape. Homine luku netra partij mo saptak baka bouta altijd niet takina brunsi. Dus mino shi brunsi ik takasanete asan o kenki. Maar mi denk asan bo kenki dape. Dan bige luku fasane go dan misitak no mane bel. No mane app. Dan bel data mi tegi data taki luku vanaf tidemo potwan pause. En da so modu. Aksi dada go aksen heeft me yoku. Go aksi dada. If I stray me up de berichten te. Want na voice na messenger voice abe sen kongi me update ete. Maar omdat sa tuman taki want derde man af sabi. Daarom mek me hoor ding me soru taki mi sap hoor manengre afspraken, mi sap hoor geheim na ununo abe nunushking maar mi abeng. If mi nangay takwantori en na gevoelig sani en isap tak na mi nangay tu wasabi ikanak tapi borsu het blijft tussen Sibrano Piqué en ik alleen. Dat is een man. Dat me abi wel. Dat mek mine expose nu. Omdat hij me anders do in me. Me go antwoord solisi. Isabi als het solistem vinden nodig. Van verhaal nog wat met ege tori. Ik geschreven. Dat me pikunu. Maar me ab de bericht ete.
In ieder geval, we tak over een bericht. Dan tijd dat no, moet we zo je dat abonsi plano we kan shoot. Maar first lady om het want dit zie, dan moet hij hoofdbestuur, dan baka 3 maanden ook, si dan ook wist het partijen go, met knapai baka. Dat oké. Als het is, mi poti, is je nog een manier reageer. Dan ben je juk de even tot. Is dat meer business mis op fire kies logo top. Dan zet aan namo. Dan officieel wat me kisa logo toe, echt logo. Dat die poti dan taki. NDP, kom de mensen de waarheid vertellen dat jullie bezig zijn te flirten met de VAP. Ha, je hebt ze op hun gevoelige snaar getrapt. Direct panka beti. Panka heb ik dan herkom. Jurgen Erting idena live isap aneti ete en olat abede. Jurgen Erting mek panka sapta no miwan best doen, mangay best doen. Jurgen Erting kei die avond nog. Bit zoina hang mat ireka baka se we tak over a per nasi wes don fantaseer tak ai pal faya mus pot faya verlichting gi ai. Isabet aan net die wes don tak over we sha verlichting van voetbalveld ba, we sha stadion ba, we sha tribune ba na pa bose kondre we sha ontwikkeling ba. Isaban net die dat dit terwijl u de bezig fantaseer over bose kondre. Tak uwa mek wan baan loon ta speeltuin dape voor de dames in Apernasi voor de kei waka bakan na terwijl de ching e prea mindre se dape dat de waka loon ta baan voor de kan vallen af van me vind tak we kom bigatom si. Jokken is abade ete tak 2 uur mating of 2:30 mating. Ricardo Panca ebel. Ja toch je? Oké, Ricardo Panca ebel me. Piqué, ik was zo bezig te scrollen op Facebook en ik kwam iets tegen dat we met de VAP gaan werken en zo. Mijn lieve Mekataki is dat ik een woordvoerder voor NDP en ze geven hem vaak het woord. Dus ja, je kan veel praten en dat betekent het niks. Maar vent heeft een flinke babbel en ik heb daar respect voor. En hij is ook mijn familie, dus sowieso heb respect op een verband dat hij. Maar op het moment dat die panka bij mij dan vindt, ik vond je op dat moment hondsbrutaal. Maar alleen omdat ik dat gesprek nodig had om mijn beslissing te maken, heb ik het gesprek zijn gangetje laten gaan. En ik wist dan aan Jurgen, dus dan ben ik het gewoon getuige de bab. Maar ik leg me uit dat nou, no kan een VAP, dat breed me, meneer Panka, ik wil geen namen hier noemen, maar ik kan karning voor asmasa tegen me uit de egi voor dat ze zijn bezig te flirten met de VAP. Ja, no, een vriendje van partij thema Sandati. Maar je weet het, wat 2 hebben besproken. Kan ik wat inlichting, maar unego toen zit op namen en toenaam en unego bespreken tot toen zit diepie. Ja toch, na jou de. Unegi voor, militair geboren, militair gestorven. Top. Dan mag ik klagen dat er met hem, meneer Panka, broer, no. Dus alle de post voor mij sami poti vanaf juni. Mine want ik daarvoor, maar vanaf juni alle de post voor mij sami pota net in. Nee, mine go zo vaak op Facebook. Middag dus alle de oproep, de paarse hartjes, om een post over NDP sami poti promote nu een soort passie inoshideng. Me promote me na first lady de me sorenta patrapu guagron dape ome bijna 500 like bro. Middag meneer Panka inoshideng. Hier boy sabi toch met dat buitenland me abdruk te doen. Met hem aan onder peden dan. Hier aan buitenland. Middag man als zijn president. Maar dat ja dan me scha film peta kasani dat ke NDP roken na VAP. Middag meneer Panka luko motegi wansani. Hij was dan de eerste persoon die wist dat ik naar de ABAP ging. Ik had nog niet eens met Ronnie Brunswijk gesproken. Wama no mona nga sambetak echte na Pikinjo Furangu. Mga Pikinjo Furangu da we gatori Pikinjo tak boy para no we na wogo ingo pawara kelera. Sabi do mga Pikinjo we gatori. Tok mi bawa tramati mi de tramane mi nafkari ma Pikinjo Furangu bun fu mo sap suma metaki. Tok dat te ama dat no spam Pikinjo was thing. Sabi tok ma kom luko uit de bus, kom luko bakayari da usago. Sabi tok mine betak niet eens aan ons, maar abop tak me go dat be abop no besap tak me go dat be maar me sympathiseer aan abop want tijdje ba tijdje mi be klagen go met Ronnie Brunswijk na krimi be begin kring a oso fu om mi sap tak mo kwa in say dadelijk zijn de
Bouterse aan de voorzitter van NDP Moro. Aan leeftijd sama abi. Mino denk ik erom voorzitter Moro. Dus mi ik gun aan rust. En mi wan amam liba politiek met rust. Dan mi op begin berei mi voor tak. If the man is slumber. Mo look at mi kantanja. If the man is slumber. Me gwa abop direct. Dan dralen daar. Dan niet je komen bom kiding. Bobo mga pangkap batak. Mi tema ma seri kesa. No bro ya. Mi ego ya. Ama shelek grap. No ama no bel mi Tamara of no wat de shelek grap. En dan verwacht effect. En dat effect sa abi die Pikeno de Moro heeft het gemerkt. Het is niet onopgemerkt gebleven. Je hebt het gemerkt. Ja toch, je merkt op doelen, no doelen tak je merkt op. If do soms ma kost mi brief mi IT barki ba bribi. Ik zou dus wat kunnen betekenen via die kant. Maar jullie hebben me altijd gewoon daar gelaten, daar gezien. Dat olip me gewoon dat pe. Dat pe asan o hat mi moro i mag tak say wani. Mi ap mi pa. Meteen alsof mi pa. Toch? Maar mi pa ap buiten kinderen. Sa ne erkent dat dena empchintu. Dena erkenning. Toch? Dat midden NDP kom geer moro boom. Bouta mi pa a moment dat die. Pakito na bouta chintu wat bouta na president dat pisten dat die. Dat pakito na buiten jongen toch? Dat mi go te keer. Samen na buiten jongen. Tegen mi pa. Dan kies mi zelf mi tak. No. Mi no kan go vet tegen padre. Toch? Kom go onze rustig baga wat jam kweki. Dan kickback gewoon usaba verhaal dat die. Dan mate tanko sa kele te bap. Cosa kel plus aparte. Dan mis roto fevi lazy. No of de brada na saf me. Niet eens een vrouw of me pa. Niet eens een neefje of me pa. Niet eens een zwager of me pa. Niet eens de rokom of me pa. Niet eens de man voor me pa partij. Takwan sani over de fevi samsroto. Dan mina osopchi. Dat schrijft masa da abrasei dabe. Bekos padre. Pakito. Da mana die esroto negi de inomo. De chief mi pa gezamenlijk de man stel wasan op dat en Star News. Tak ja, vrijheid van meningsuiting, dit, dat, zo. Dams don dam shit. Wama senasan kong gimi tak pikay volg ja. Dam tak ay wel let op jong. Dam volg dam tak En die people to hear statement. Dam tak de mij free nga boy. Maar mi fevi lazy. Next de mano taki, dam tak dama sa ne klop toch. Je isabete taku takatori dati toch. Tons mis ab feide if mino tak do ware jo pikimija, wisho gim shake mayo pikimija. Dami te jo tak se dike sayon. Misro to fefi lees nooit NDP drop one statement gimi yon. Maar pakita sroto negi di NDP poto her statement. Dami bigeluku. Mi mag jaro so ab moment dati wan mina osop chinta. Mina erken, maar mina osopching dus mi mag jadu so a moment dat die mina osopching tak foka. Je sama sa disrespect dat je sama nati mi tak padre I kar mi kong mi de rustak tak mina kweri ede mono tak. Mama nati blam da je sama nati sroto negi day no mi sroto tule 5 day, tule 7 day, wal is 25 day nooit de ma pot one statement. Niet is one tekst de man poti. Lek free sibrano pikei. Piki money, fu bakati piki money, tem lusu, fiko aks mi money bakatem tak mina dape moro. Saksel. Toch? Da, mi lukas animi tak no man, wasan ne klop. Jurgone ginomo, dat mek me tegi tok. I verstang ne opo oti ayo opo nefo, bigen skoifik mopo dape. Do sab direct amasa be sutafaya na Jurgen enting. Niet negatief bedoeld, omdat amambe shi van mi be going fire gunu. Schrijf in a pernasi wispe mi be going fire junu. Maar nooit waardering. Nooit waardering. Dat vorig jaar februari. Unom vergiet het he. Trouwens mi nog een pis dat hij. Maar we slaan over. Gewoon omdat vanwege bijzondere omstandigheden maar slap is dat over. Dus aan het komt Sano, de 28 september Condoro 2024. Jullie allemaal kennen die dag nog. Ik zou maandag
30 september vertrekken naar Aruba. Het was al gepland. Dat stond vast. Die ticket bij Fuan, ik ga informatie naar Waldo. Strefa de is. Onlange mi ticket bij Dam Lebesap. Niet deze 28 mogen op het podium. Da, mi tak no spang. Iemand naar me eten me bro. Boy, mo go dam li pom bomma bakara. Mo go voor een sakel diniti. Mi rega tweede kamer dat bij Hofstraat us don dat padolu. Maar Joe's don bagata Joe pa pick-up. Us don dat pa pick-up baki dat bij. Dus doe ik gatori. No, en niet in een visie. Vanessa bel me. Dan dat onverwacht. Hey, Fawaka. Je had zo gezegd. Middag in Spanje gaat me zien. Maar dat is serieus. Dan mga Jones don't have pick up Tamara niet even. Na Jote midagi para Tamara aka Spang. No, para. Zij denken Tamara aka. Met de man boy. Altijd takel die spa aka. Dus mino sabi maar misap tak mobiliseren. En die pena bas. Maar dape aka. Altijd misap bravo spa aka. Met de man boy maar. Fa de man draaien regeren die si amananga chan. Ano alasma op begrijpt dat bepaalde san aman besa wandu ma amano mandu. Ano alasma op begrijpen san dat die. Maar mi wel begrijping. De man lek pikin jo dat pe op begrijping. Want chikroep begrijping. If je verstaan politiek. Pref je go wakabaka wan taki fu wan tramai wa. Met ego altijd a massa potje go in een probleem. No kan de aman dat zo puri uiting. A massa potje in een probleem. Nooit kan de aman zo puri uiting. En aan het tijdje mitake, look olanga mitaki. Dankzij de mensen rondom Weilen DDB zitten wij in de handen van de duivel. En toen had ik wel gelijk. Die mitaki, dankzij de mensen rondom DDB Weilen zitten we nu in de handen van de duivel. Toen had Sibrano wel gelijk. Dan was het hero, yeah. Maar vandaag, 18 maart 2025, net 2 maanden voor de verkiezingen, dat herhaal ik, maar ik geef het in een ander context nu. DDB is er niet meer. Wie blijft over? Boutana de Moro, Sumata Abra. Want u begim leti din betegunu dankzij de mensen rondom DDB zitten we in de handen van de duivel. De alles maar bij de eens. Ik ben helemaal eens met je Sibrano. Nu zeg ik, hij is er niet meer. Dankzij wie zitten we in de handen van de duivel? En wie is nu daar? De scepter. Wie zwaait de scepter daar? Hoe de eerlijk aan ons even knap vespiegel, even na spiegel, go knap say one gotro, want bepaalde voelen in een gotro we horen thuis. Even na spiegel, go knap say one gotro, dat voor zo'n job ook weer naar gotro. Dan lukt takru ves in een spiegel, de acties en de inderdaad. Hoe ben ik altijd aan de bouta schuld, naar de malonting, bouta de sumatabra, de malonting toch? Dan nou de mi vindt dat ik, mi heb mi kring verstaan. En mi volg alle politieke partijen. Mi sap de man plan. En die mi volg taki de politieke partijen sananja so no abi leiders, two leiders bedeer, bouta de brusitang. Dan taki mi no an waka een voorzitter. Een voorzitter na opdracht hij vooruit. Kotek mi taka na troep. Een voorzitter na opdracht hij vooruit. En alle de partijen voelen abi voorzitter. Een leider voor de voorzitter voelen naar de kapitalisten. Alle de voorzitter voelen een leider voor de kapitalist. Een voorzitter voor ABO. Euroko onder een leider. Een leider na voorzitter. Huh? De onder een voorzitter sa in een verleden waar meer ving op het trang af GSI. En toch lukken ze aan bereik, ondanks op het trang af GSI, kan dit daarom make op de duur aan de bouw arkisma, want ondanks aan het GSI lukken peta doro ti dena dei, dus wie sabe de me botan pus godoro, alleen aan man kon beseffen nu, dat mi verstand no jong moro lek verleden, mi verstand no de ap jepi van nodu, waardoor aan mijn GSI no.
Dat die me merk op tak aan mijn GS in odam tak hey. Na en dape. Want mi ap takit op, min ap doe. Ja, natuurlijk. Je hebt doeners en je hebt praters. Je hebt babbelaars, je hebt grappenmakers. Toch? Mi kotaki. Nou, massa, mi kan go promote asan na een woord toe. Jurgen van Jurgen dape Jurgen na man zou dwing. Ala tu je hebt van oudo. Mi zou promoting na een man zou dwing. Toch? Dus dat. Amai GS in odam tak no na jamim de want ja. Me kan kiezen ruimte voor grow. En is dat zijn de mi bo grow? Omdat mi si a groei voor abob. Mi volg tak abob staan vastig. Zijn de mi tak abob staan vastig en de knap tranga tak de foto. Alla politiek partijen zijn roko samen naar een VAP. Allemaal saka in zetel. Abob na enige politiek partij die roko naar een VAP in toeregeringen. De Marokko samen naar de man in een nieuw front naar een NPS. Plus de Marokko samen naar de man en dan nog de man groeien in zetels. Nee, baby. Depi, Ronnie Brussel gaat jullie verrassen wacht. Blijf hem onderschatten. Ta onderschatten movement. If you tak je onderschatten movement, dan na bribi in wangado. Fai wankara gado fi no sabi me fi ne bribi. Zij vier nodig is. Kind doti. Schrijf het op, Ronnie Brussel wordt president in mei 2025. Je wilt het of je wilt het niet. Maar afijn, minawam pota hebi shock dat tapu atinong do misap tak bon furu funu de misgunners uno ma charing. Maar u begin bereid voor, prefu bereid voor, fawo roko samen na amang. Prefu bereid voor, fawo ondersteun amang. Prefu bereid voor, fawo go meken buna amang. Prefu bereid voor, tak eno, wis vanova na ena amano no de, dat we wakai kosim. Logo alles wat de klok slaat op Facebook is negatief na abob. En van een Ronnie Brunswijk, dan is Ibrano Piki. Wel, laat me jullie één ding zeggen. Missie van Brunswijk gro. Door middel van kritiek. Ze misrecht beleveren in dat. Sandumi. Wat doet ik? Sandumi. Missie van Mangro na kritiek. Wansan me doete. En dat moet ik wel van hem leren. No piki ding. Ik me vind apis dat hij apis dat hebet het ook. Omdat zo lees je sabdes maar persoonlijk bij je wat. Tegen denk. Sani toch. Is dat toch? Maar als aan dat me wel leer voor bravo boy. Ik kan tegen maar say wani. Ik kan tak say wani. Adofu, abreni. Ane lees next. Ane jere next. Ane she next. Na support ne ede dat hij doet. En na een mentaliteit dat vind dat me wani. Mistakij lukt soms, maar gewoon bagalat laat ik me gaan en dan kom ik die idioten toch beantwoorden. Terwijl gewoon mijn focus stap sami de bezig. Maar goed, dat die aan moment door dat ik dacht oké. Ben je nog steeds moslim? Ja, tuurlijk, ik ben nog steeds moslim. Ik ben moslim geboren, broer. Ik ben moslim geboren. Ik ben terug. Maar als je me vraagt als ik vast... Dit keer vast ik niet. Ik vast op mijn manier. Ja? Oké, dus dit keer vast ik niet. Ik vast op mijn manier. En de kenners weten wat erop staat. Als je, weet je, en ik heb mijn bijzondere redenen waarom ik moet vasten. De redenen zijn hier. Dan weet je het. Ja? Tot 23 maart moet ik gewoon op tijd voedsel naar binnen krijgen. Ja, dus de redenen zijn hier. Dit is niet voor jou bedoeld hoor, maar de rest weet het dan ook gelijk. Je ziet me geen bepaalde handelingen plegen in die live. Toch? Als vroeger. Of voor de Ramadan. Dus dan moet je al merken van hé, daar. Amande, je want travasen noemen. Ik drink wel, omdat dat is voorgeschreven. En niemand is belangrijker dan jezelf. Niet eens je religie. Onthoud dat. Jij eerst. Dan je religie. Oké. Maar goed. Ik voel me lekker bij de ABOP. Ik voel me goed. Omdat die me virigo is op Theo Laswan pre.
Soms je vira fesieren. Dus je ziet dat je las apri, toch je logo. Je bouwt dat ja, je maakt kief op. Bagrap, jong. Bagrap, code ernstig. Code ernstig, toch? Ik ga geen wedstrijd tegemoet vooraf weten dat ik heb verloren. Dan mag je me komen zeggen. Je mag kief op, hem ophoop. Hé, mijn begu, hè? Abon, mijn begu. Toch? Maar goed. You know what I mean? Het was selectie voor Bosse tegen Robin Hood voor foto. Dat pot mate in een goal. Je, bagrap. We preyanga binut voor no de dat pela Bosse veld. Dat omdat na osso de dat Bosse kondre. Dat we prey tegen Robin Hood voor van Subarman, Kante, Karkola de man dat hij dat. We verwachten dat hij, we win Robin Hood na Bosse kondre. Dat mate de na goal. Emi begu. Mina de dono bribi dat hij. Bravo no es rotos man no. Man heb ik hier stafsroti. Je president is kleinzerig. Hij is zwakzielig. Hij is een zwakzielige man. Hij is zwakzielig. Hij is te kleinzerig. Soms doe ik gewoon chimeesje. Toch? Ik heb het over de president. Ja, vind ik. Ik mag dat vinden. Toch? Nee, ik heb het over de president. Hij is zwakzielig. Hij is ja. Bijna kan dat ik vind hem een narcist. Snap je toch? Maar goed. Dat heeft me nou een president de eindelijk missie. Want mangsa om een jaar lang me bewonderd op afstand. En dan kan dit ook arka live dis. Want hij arki alle de live. A pis dis u kan kot pot gaan. Bravo di me kwa yu dape. We tak politiek tori. We tak omenso tori. We tak politiek tori. We tak afel. We taki. Ronnie Brunswijk. If me take you one story today, you herinner you. Want bon voorsma, in Sanang vooral, no sabon toch. Me, wie zit doen wan bon, if je doet verkeerd san mo tegi here. Maar Ronnie Brunswijk, ben aan bewan me ku tagging me ka kwina life, me ka ko arka pis disi. Dat pis disi, dat je sabitak altijd in me ati, you be op wan presi. Bon voorsma riketak na money edemit me kwayo. Dan mo giwan tori bravo, arking. Mi bedena SV Prakash. A sponsor bede Shul Ajoja, a bede vice-president Fusranang. Arka tori boom. Da ugo pre SV Prakash tegen ano bede Inter Mungo Tapu ete. A bede fos mi SV Mungo Tapu of Real Mungo Tapu. Do pre na Juliana Stadion. In a goal, you be abi Brian Damba. In a spits, you be abi Benny Keyansi, ibab de Missy Jang, de Boy Brown, Mario Brown, alla de man dat be de Yuku, Forsweg, Forsweg, Yeru, top. Yuku, Yeru, alla de man dat be da Intermungo Tapu. Dami Futu Broko. Tapaveld, Real Mungo Tapu, oké, met tak jaren 90 tori ja, dat me preiba, top sexy me preiba na Prakash, en a jaar dat hij mi lukuja, is sadis uno sabi. Sadis uno sabi. Attenda da mina topscorer voor Prakash. SV Prakash da mina topscorer. Dat tenda da me strain nga 3 wreed laibal man. Me strain nga Stanley Dal voor Class Tiger. Pembogo Bagadati. Plus me strain nga Ivanildo Fleiter voor Hop. Ha? Una besta wat is dati. Dan go prea nga Prakash da pena Juliana Stadion. Da mi futu broko. Slagveer, ja, de Steven Slagveer, de Jerry Slagveer bij dat petu. Toch dat mi foto broko na Mungo, Juliana Stadion. Ronnie Brunswijk, wiki, dat belactie ben ik aan zie. Isap sabe de woord toe voor Ronnie Brunswijk aan moment dat hij. Ama tegi Manoj bij de materiaalman, ama sabe do general manager voor Prakash, abe de Manoj, Beliot de man dat sabatorete. Beliot, sabi de ma de gebroeders derby. Me bedanga de gebroeders derby dat pe Beliot. Ryan Dong say she epa Henk Dong say she nanga din Korea. Henk Dong apisan dat be de mi aanvoerder. Of abe de wit voor Clyde voor Ballona ja.
Apisa dat de pas melk goe dan mi teka nummer voor melk nummer 8. Alle de nummer 8 pretty. Heri de ma be harar melk. Tok? Da bravo kong da pe da bravo teki ben ik yansi di report ma sei taki. Ugo suku ompin gamaya. Ayama futu broko, ayama futu seka. Uyere? Luko samen taki jaren 90 dat Ronnie Brunswijk o teki ben ik yansi apisa ben ik yansi rijwan grijs marino. Piste dat intermungo tapu, trouwens mungo tapu lowe teno de maar piste dat na intermungo tapu op zijn best. Ubonge teno de minokoro we prebal maar met taki intermungo tapu op zijn best. Ja de 90 boy i launa ben ik aan de mati eersteling. Maar goed, Damba ina goal Brian Damba ina goal. Potisi i boy. Tok ete me better langa de. Accident me better langa de. Mi lai Damba. Milai Damba Juliana Stadion, Milai Damba na Aka. Bra. Toch? Da ben ik aan zit taki odipin, da wam de mambari bapin ompin tok bayonisi. Dat ik ja bayonisi, ook zijn kai bayonisi gimi. Da kipisat bayonisi beroka EBS. Kami sabe te pem gomita ma te bakat mi bem go sonde na Berbi straat da na Bennis Park sea voetbalveld. We afutu sabe broko. Arkibun same teguja. Afutu sabe broko. Mosorweng. Tem arkeng. Luka futu sabe broko ja. Abonyo disbeda adoro. De lukumi anu arkija. Iere. Ine iere. Udu atrom. Bravo i vergitatori. De walibator dati. Hera, dankzij een moment dati. Bravo luko, ti detak me prebal baka me wakai toere. Ino sap niet eens taki, na dankzij you optreden, you kordat optreden dat na Juliana Stadion, mek ti dena de me prebal gewoon ete. Ote wa lees me op atorangay, noiti. Na inwa life me taking, na tore chatori. Top, nooit meer tegen Ronnie Brunswijk de Sandisi. En dan sap de tot die schreef moro man schreef Ronnie Brunswijk disi. De stage me bravo. En of politiek wawang, mine vet politiek partij, mine vet politieke strijd. Mine vet je feti. Ik ben bezig met een spirituele strijd en ik weet bij wie of achter wie ik moet lopen om mijn spirituele strijd te overwinnen. Yes. No, dat nou wat vrouw baka. Dat na links, dat na kindi be brokotok da La Rouge Bokong. Of wo prele de op kota ga heb spuru be de tuwiki. Na sem kel dat bilongo baka tu bayonisi. Ah, mi sabade ate dati heb futu broko. Tuwiki bi kota heb spuru pem longo baka bayonisi. Dus mensen toe hier me bravo. Nou, omdat mi sabi sana boom. Misap sana bung fade dapetok uno sabena u beleng u akseng if me go were ede nga privé probleme u go akseng if dimi go mi tege tak yung pai mi sof mi ko yepi akseng if dimi go mi go sukusani u go akseng at dugi mi ba ina verleden nooit asabi tangano nooit asabi dat mek mi tegu ano tide de mi saproni Brunswijk yepisma met tak over de jaren 94 of 95. Huh? Met tak over de jaren 95 ja zo. Kayen. Fayalom. Zavogwa. De Jaconet. Tok. Dus, look olangakba. Me wakananga pis disi in mi ati. Nooit one day mi takeng. Milibu me kwe kosi tok we denki so wani tok we me ku egi verhaal Ronnie Brunswijk ano ko unti de mi wikidam tak mo go power o langa mi ap imi edek batak boy amandis amais nanga bauta me follow ka deze bauta no demora ma me sa bolanga ko uru bauta bele 78 ki watak tak jaar bauta bo kla pete prilidro mi be guere me spray ku bo mek fama we Chaconet solda salut toch da gewoon you wan bepaal gemit idee tak mina mag ondersteunen zo man. Gewoon you wan verwachti tak mi na money mi go sukuna ma ya kiketeki
Smana money van Odo. OG dan, teki. Like mishi wama, mishi, de man beb blunder baka. Na bondru is ook of bondru toch. Maar we zijn wang guade TV dat per no sap over zij taki beni uyagi beni Miranda ba systematisch na lekva ube puru a recht na beni Miranda voor een tak namens sa partij. Ama sagos don dat peti dan en dotrasta. Hoe kan pura dat toe want hij gaat jullie kapot maken in plaats van maken. Toch? En ik ben heel goed op de hoofdbestuursleden van de BEP, vooral mijn brada Edgar Dikan. En ik weet dat hij dit sowieso niet gaat goedkeuren. If Edgar Dikan keuren zijn is goed. En if Edgar Dikan nog even terug op de uitspraken sa Amandis meki commit me. Edgar daarbij nam kataki da manga ya no bala mo. De sanda mango side taki na petaki mas stripper. Bravo bonk monita voor mi stripper. Na pikin bala mai kai stripper. Me kaman ko corrigering erbeda. Want brief me usap tak wami mang. Ai. Toch? Dus me kaman ko corrigering en dan man kon de publiekelijk. Ik heb vaak 20 idee, ik praat een maand voorbij, ik kan maken corrigering. En dan draag me draag u op, en dan aks me aks u toe. Ik denk dat ik kan denken, go zo vara, uit respect, ik kan maken corrigeren zijn rustig. Is dat zo een stripper? Top? Mensen, dan sap tidep chinso, de trattori mino taki, omdat de trattori chinso moro dipi, omdat de trattori is dateer vanaf aten van feti. If mi takato dat jaso na no sweet so, ato dat na mga bravos refotaki. Tok? Dus saptaki mi ne wakabaka politieke leiders. Me wakabaka de ekte lidro. Me wakabaka de ekte lidro. Masa geboren voor de lidro. Geboren voor jepisma. Masa geboren voor begeleid, voor controle. Baka de man dat me waka. Usabip chinso ti de moro furu. Want bon furu fune denki tak ay minap. Mine fet politik feti. Mi effet wan spiritueel feti. Sef mi leki ti de na dei uit taki. Teishi me. Brief me. If usabi roni Brunswijk persoonlijk. U belle u accept me go weer danga money sani. Tem bone mi tak basman serike sa. Asanis mo setiere. Abop toriere. Omeneng. Oké, bam. Direct. Ay, patron, dispositief hier na partij, bam, direct. Lek nog eens even vertraag me. Want ik zeg dat is voor je vertraag me nog de bravo. Zou mensen moest doen nog de vertraag me. Maar boom, je know dat we vertraag me nog de, want toen zijn moest op sa. Ah boom, me nog kan de biertje voor de maar zij wacht toen nog de. Maar u doet snel, is mijn wakti. Toch? Dus mijn vet politiek vet hier. Ik ben bezig met een spirituele strijd. En als schrift denk je samen abima, maar denk je dat hij. Ama wan kut blaka mamus bondru en mi wan dat ook toe en bakarati ama wani sranamang onderling mus brasa des revi de sandat na sansei na dwanga money sandat na gratis da fa you wan koler mi takruf so wan man pe you negi no one statement no one voorbeeld inegi lek je gi no motaki you na doctorandus you na ingenieur you na professor you na disi man no one ideologie fi ine pus no one ideologie kon you na kon ik ben ingenieur as skrifesining ik ben doctorandus as skrifesining man mi no man tak next sa mi kandidaat tak dis na mesiter ta pa man disi gewoon ama na walidro en amay tegi van mij denk ama na walidro amay sorry sa man do amay na walidro amay gi bepaalde voorbeelden dan mim lip ama dati sa wap wan fenomo ina kondre ja no de en brief me wan tweede wan ekono lek fotaki wan tweede bout en ekono de net zo wan tweede ran in Brunswijk ne kono de en ik vind de lobo nooit moro mensen sta je er wel bij stil wat deze man allemaal betekent voor de gemeenschap. Heb je ooit eens afgevraagd als jij dit zou kunnen doen? Zit je soms niet te denken, tak boy, van waar vindt deze man zoveel energie? Deze man wordt niet moe. Amai waka buurt voor buurt om de ene dag, soms elke dag. Amai go gewoon normaal naar Roko. Amai go don gewoon, amai go roka kabinet. Amai de een media interview. Amai de gewoon also heer de matama wika masisma. Stel jezelf niet de vraag van waar die man komt met zoveel energie.
you vind de antwoord dat hij dan vos ik kan lever kritiek tapamang. Wama say make moeite. Look hoe mijn energie aan mij verspil 64 jaar. Dan stel je jezelf de vraag van mij vind energie dat you ai moest maar oppo tak bravo. Ano bravo die weesie. Alet van ineens uba bribi tak ai na bigi ye chabauta da say bravo. Huh? Idek na fanya leba fitante cha bravo. Huh? Idek na fodu fui grandma. Na smai charamantu. Maar de zo mensen aan mij doen dat toch misschien dat boenvoers me op dekati. Boenvoers me op dekati. Toch is zoekhoef beklak aan man constant of pot aan man negatief in de media. En morgen voer naar blak man. Dus if me bem de amang sabo beslis Gironi Brunswijk sa amdu nanga elibi. Isap sambo advisering. Mi bo advisering tak bra isi fa bauta mo peta politik bauta de dano demoro ama feti tenanga laatste blow gi akondre ama tek bepaalde besluiten in belang fu akondre sosof safe akondre net so you bra for me say lose that lose them. Alexander Willem, kijk wat je moet doen. Je wijsvinger, heb je babyolie daar, of vaseline. Pak je wijsvinger, smeer het in een potje met vaseline. Stop het daar, achterop, via die achterdeur. Als het eruit is, dan ruik het. Dan heb je ongeveer een idee. Die uitlaatklep van dingen ruikt. Dus misdoen ja hè. Eigenlijk ben ik bang aan life hè. Maar ik begin te over Ronnie Brunswijk dat ik in Sabama langa. Maar volk je langa umit boenvoer lesi umiti tapa veld umit tapa strati umit na oso umit om mijn presi umiti. Umit in alla fasimar. No mi de moro close en no me shama openlijk voor dichtbij. Dus temi bekong in de life dat me verteerde sma over Bouterse. Dat wala malay bari ja pike je hebt gelijk. Ze kennen hem niet daarom. Omdat ze nooit dicht bij hem zijn geweest. Dat had ik wel gelijk. Dan no mi de Zeebrunnswijk dat me lekkie uit van mande. Dat ineens aan de boom. Nou wisi. Nou, wisi, ja, het aksa sem vraag. Dat is een antwoord, Mimji. Antoine Baktawar, mijn oorkeeper. De Wa Boys. Toch? Nevo, Seikenburg. Noordpool. Ricky. Alles cool, toch? Dus mensen, dit was het zo'n beetje over mijn band en de persoon Ronnie Brunswijk. En hij wist het niet eens. Deze dingen dat ik jullie vandaag heb. Dus dan zou ik vertellen hoe hij nooit niet tegen. Brief me abe vergeten. Trouwens, dat is niet vergeten. If me opatorang en osap direct. Trouwens ben ik aan zo gatori Brian Damba. O gatori de mato gade Yuku de manat sabatori te. Isabi toch? Maar brief me. Dus kan niet meer even ja. Kan niet meer wat de sap zende. Met de u persoonlijk dankbaar. Tak anotide na vanaf 1995 i doan san gimi pe you vergeti maar minute mensen dus wat doan san gimi 1995 dat die de 30 jaar bakadati dat min mag de aman dankbaar omdat mi de aangesloten aan een politiek partij sami lobama sana leider maar politiek partij schrijft op zich ne respecti mi dat we siki na solo we begin. Misap tak ane vergeten, maar atoris brief me a vergeten na pastemo open ang baka. Daw tak, werkelijk misabatori, maar dan lati mi delen seikba. Te
te doe ogri im onthoud, te doe bong im onthoud toe. Maar die sa vergeti. Maar mino vergeti taki in 1995. Bravo doe me wan bong. En abon dati me wan de en dankbaar. Zolang die me da libi. Ja, dat sapti de. Maar dat nou aan taki. Dat niet goed door het ook. Dat dan aanspraak toch. Never. Ik zal Sibrano zijn. Ik zal Sibrano blijven. Maar ik zal alles en dan ook alles dat ik in mijn mars heb. Dus van mijn talenten, maakt niet uit, van mijn talen die ik spreek, mijn verbal sterkheid. Snap je toch? Alles aan het mogen gebruiken, zoveel mogelijk mijn kennis. Ik zal voor u motiveren. Waarom? Maar ik zal alles en alles pompen alleen dat deze man president van de Republiek Suriname wordt. Omdat ik, laten we zeggen 1 juli, of laten we zeggen misschien is 1 juli te snel. 1 juli, laten we zeggen december 2027 wil ik door jullie allemaal gebeld worden van Ai Sibrano. We hebben op Ronnie Brunswijk gestemd. En Ibaleti. Akondre nego lek fawani. Maar we shi de move samai mekikba. Tak nou een boon zeewego. Onderwijs gratis. Gezondheidszorg gratis. Voor de zwak bedeelden, minder bedeelden. En naamsverandering. En ik denk notarieel. Ik denk dat we het woord ghetto. Er moet een strafvordering komen daarvoor. Voor het woord ghetto. Het mag bijna niet meer gebruikt worden. Als iemand je noemt van Juna Ghetto Youth. Is het een belediging. You're from the uprising zone. If woman tegen je van Gaia die net tandruk in die naar DTV. De achtergestelde buurten. Dan zeg je ze nee. Ronnie Brunswijk zegt het vaak. We willen het zijn nu ontwikkelingsbuurten. If woman tegen je dat je komt uit een achtergestelde buurt. Is het bijna een aangifte waard. Het is een belediging. If woman dat je naar ghetto youth. Nou een belediging. Een definitie voor ghetto. Het is wel man ja. Pro navastak UMPP. Ola fikir tide. Hey. Ola fikir. Hey. Pro navas. Kuluk na sem nee nati. Want mi besen wala mala mi besen unengi abonum akel sayroko gimi abonumang en amabe tegi mi amabe sen wal leis kong nanga de mangsa obige low en ubo bige reager lek sikimang tembo de in wa life ubo reager lek sikimang tembo de in wa life vooral ubo kosi da mi nebe payamang ete wa mi nebe bribi kom bela kel. Paslowi, Fafi, Faudu. Ja, ik go Paslowi, wakti. Paslowi, bunyoso. Ja man, waarom de man klariba. Na pro nafas klari. Ome mi ben paai voor pro nafas. 3 barki, me geef 5 barki euro. Pro nafas klari. As ref sandi be taki taka o kwaini de life voor me. Da o ko skrifi do sani. A de jado sadrese euro ko. Abo pa me sena money gi direct 300 euro. Me sene 500 gi pa. Pro nafas klari ba dus. A mandat van mandat dek. Dus o wakti de trawa. Ja, o wakti de trawa pa. Mooi tori. Oké, mooi tori. Ja pa, ja. De trawa mino, shidenti Kuluku. Nee. Nee, dat no koite. Nee, mino shide dat tide. Nee, maar pro nafas dati amon dati pa mi deka dat me pai extra pro nafas. Klari. Grand tangi pro nafas klari.
Bro, na vast. Aan de laatste wafidja, richting gek worden. Maar goed mensen, daar hebben we dat een beetje gehad. Nou, ik go payakel, dan pay man, maar mi da pay man. Asref man sakel, maar wat lees je toch naar de nee sakel betak boklari. En bro, na vast. Nog ben je maar na vier, maar na derde man. Maar mensen, hoe tek mijn lobby? Dit bedoel ik chin dwingi. Hoe je redt was moderne tijd, is 2025. Dus inom verwonder if one bakur in one life. Moje pipaya money, ja man, ik kan je pipaya money hè. Pluga wat hoe je pipaya money met dat pai man. Maar verviend, bosse kondre pipli. Alles goed toch? Maar mensen, dit was het zo een beetje. Het gaat om niemand anders. Het gaat om de man himself, the next man in lane. En dat is Ronnie Brunswijk. Ik noem me, mina Sibrano Piqué, mina man zei wakabaka mandisi. Het gaat om the next man in lane, Ronnie Brunswijk. Puur om Ronnie Brunswijk gaat het. Omdat wie's alle politieke partij vinden dezelfde aantal zetels dat niet kan gebeuren. Wie is het combinatie de Mambosetti? Maar ik heb een bijzondere reden waarom ik vind dat hij president moet worden. Maar we weten dat dat niet gaat gebeuren. Daarom we zoeken voor vergaar zoveel mogelijk stemmen die de ABOP voor Ronnie Brunswijk kan president. En yo jere de moutak disi de moutak dat die imluku na masa referere na ma dat de bombel. Die bouta beda libi politiek befede bouta allemaal bekos bouta. Une bemerk op. Die bouta beda libi politiek be aba vreestap bouta de ma bekos alles aan bij de bouta. 8 december morgen. Dan is dan dat na avondklok. None politiek shibaka tak na Ronnie Brunswijk wande. Teme tak politiek dan met tak de handlangers voor Nederland. Toch? De machine tak node na Ronnie Brunswijk wa om een boycott. De plan of ding. Breed me. Dus de pijlen zijn nu gericht op Ronnie Brunswijk. Mensen van Surinamers binnen en buitenland. Ik wil jullie een fijne avond verder toewensen. En voor Sigwe is het dat de ABOP sama voor mij. Ik heb Surinamers gegroet. De rest naar mijn ABOP sanimide. Dus de sama voor mij voor ABOP. Wij gaan fika live. Ja, zonder voor drop een heel zwarte hartje. De mensen van de ABOP, u verlaat die live niet zonder uw geel zwarte hartje hier te droppen. Toch? De gens du ABOP, il faut laisser de cœur ici noir et jaune. La gente de ABOP. Hey, rustig. Ik kan zingen zeggen maar niet. La gente de ABOP, antes de salir, déjame dos corazones aquí, una amarilla. Gente nang di ABOP, si vos nanta en live, por me kuba sali de live, laga dos corazón pa mi kinang, un amarilla, o sea, danki rumang, danki, Masha danki. Nangasot po ko wogwe. Mensen, Yaman, Sinclair Atipa, Fayalom, Urmi, Amba Pinas, Chago Ansu Leslie,